zo vertrouwd als ons eigen deur. We lopen de kroeg in, de deurskus paraat. Glitter op het gezicht en confetti op de strot. We dansen, we zingen, we buigen soms mee. Worden een vervroeger vastelovend in het café. Maar geen plek voelt zo schoon als ons eigen dorp. We staan hier met de glitterdurskes uit Meijel. Dames, de glitterdurskes. Vertel eens, wie zit je aan de naam gekomen? Sinds jong af aan doen we eigenlijk al mee. En toen waren we niet meer tevreden over de norm. Dus we hebben een naaien bedacht. En dat was de glitterdurskes. Kijk, maar de glitter heb je niet losgelaten, zenig. Nee, die laten we zeker niet los. Hartstikke goed. En het liedje, dat het, je kan het niet helemaal uitspreken in het Meijels. Het gevoel van tush. Het gevoel van tush, dat betekent zoveel als het gevoel van toes. Ja, precies. Kijk. Het is weer dit, een teruggekomen gevoel van stush, dat heeft hier bestaan. Samen genieten, dat zit ons in het bloed. Met al die omheen voel ik me keigoed. Het is weer dit, een teruggekomen gevoel van stush, dat heeft hier bestaan. Het steekt in ons vast voor bij jou, bij mij. Het maakt niks uit, want krijgen voorbij. Hoe hebben ze het liedje geschreven? Ja. Dus, Hoe ga je dit over? Hoe ben je aan de inspiratie gekomen? Vertel eens. nou, we dwalen allemaal een beetje af van Meijel. Maar met de vastelovend komen we allemaal weer terug. Dus daar gaat het over. Kom maar uit voor het leven, die vinger gehier. Kom maar uit voor het leven, ieder jaar hier. 10 januari ben je naar Meneer. Spannend om onder te leren, Een beetje. maar ook leuk. Maar ook super veel zin in. Wie pak je dat aan? Heel veel oefenen, heel veel samenkomen. Maar wel met altijd goede zin. Dus... Dat is het belangrijkste. Zijn we op 10 januari in Meneer.